In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag en welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands van 3 oktober. Ik ben Mauricio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Vandaag, 3 oktober, is een belangrijke dag voor Curaçao. Vandaag wordt de verzetsleider Tula gerehabiliteerd door Nederland. Dit jaar herdenkt het Koninkrijk der Nederlanden de slavernij. En vandaag, 3 oktober, na 228 jaar, gaat de Nederlandse regering over tot de rehabilitatie van de verzetsleider Tula. De ceremonie vindt plaats in de Parque de Lucha y Libertad. Staatssecretaris Alexandra van Huffelen is op Curaçao aanwezig voor deze officiële gelegenheid namens de Nederlandse regering. De regering van Curaçao nodigt iedereen uit om de rehabilitatieceremonie bij te wonen. Het programma begint om 5:45 op het podium naast het Gouverneurspaleis. En gisteren was het weer raak. Gisteren regende het een beetje in de ochtend en dat betekent natuurlijk problemen in het gebied Salinha. Gisterochtend op verschillende tijdstippen is er wat regen gevallen die op sommige plekken voor overlast heeft gezorgd. Met name in het gebied van Salinha, bij de kruising van de benzinepomp van Pablo Frederik. De regen zorgde voor een plas in het genoemde gebied. Volgens informatie die beschikbaar is bij Extra, wijst dit erop dat het grote plan om de afvoerkanalen bij Nieuwe Haven te veranderen in de wacht staat en dat er voorlopig niets mee gebeurt. Ondertussen moeten ondernemingen in dit gebied rekening houden met de situatie als er regen valt. De vooruitzichten tot woensdag laten zien dat het deels bewolkt zal zijn en dat er lokaal kans is op wat regen. En op 5 oktober aanstaande gaat onderwijsvakbond Doen actie voeren. Deze actie zal de hele dag duren en wordt verdeeld in 2 delen. Zo meldde voorzitter Marbella Filippa. 1 op schoolniveau en de andere na schooltijd. Op school zullen verschillende activiteiten plaatsvinden die zullen culmineren in een bijeenkomst bij PWFC. Alle leraren, docenten, studenten en ouders worden verwacht bij PWFC. 5 oktober is de internationale dag van de leraar. Deze dag is gekozen omdat het Doen wil dat onderwijs prioriteit krijgt op Curaçao. En er wordt natuurlijk verder gewerkt aan de zwemveiligheid bij de Curaçaose stranden. Bij Canepa Grande en Canepa Chiquito kunnen wij het een en ander al zien. Afgelopen weekend werden zogenoemde drijflijnen geïnstalleerd. Dat zijn boeien die worden gebruikt om zwemzones in zee af te bakenen en scheiding te maken tussen het zwemgedeelte en het scheepvaartverkeer. Op deze manier kunnen mensen op jetskis of boten zien waar ze wel en niet mogen varen. En het gaat naar eigen zeggen steeds beter met het CMC. Dit na een periode van toch best wel hevige kritiek op het ziekenhuis. De situatie bij het CMC met wachtlijsten, gebrek aan specialisten en ook operatiekameraassistenten die achterblijven worden door het CMC serieus aangepakt. Hoewel nog niet alles perfect is, zijn er verbeteringen. Dat is de conclusie van een reactie die de directie van het instituut heeft gegeven in een brief aan de inspecteur van Volksgezondheid over dezelfde onderwerpen die zojuist zijn genoemd. In hun brief legt het CMC uit dat de meeste afdelingen vrijwel direct afspraken kunnen inplannen voor patiënten. Hoewel er in sommige gevallen, zoals bij oogheelkunde en neurologie, helaas lange wachtlijsten zijn. Het is even tijd voor een korte reclame. Dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Di conta si tanto pregunta den censo 23, e lista di pregunta di censo ta extenso. E dato ng collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitante ng, nos barrio ng, y nos país. CBS ta pidi bo cooperación umbia cada 10 anos. Nós está apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta na censo 23 de maneira abrir. O processo está relativamente fácil se você cooperar. Nós encuestadores tá bom de trein e tá honra boa privacidade. Tá suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tabay tocante habitante nan de casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar, saco censo 23, tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que te coopera. Abo também? Pa nossa com nos ta. En we gaan verder met het extra journaal in het Nederlands. Binnenkort gaan er verkiezingen plaatsvinden bij de Verenigde Naties en het gaat hierbij om een speciale verkiezing. Binnenkort vinden de verkiezingen voor jeugdvertegenwoordigers bij de Verenigde Naties plaats.
Jeugdvertegenwoordigers vervullen daarbij een andere rol dan hun volwassen tegenhangers. Met andere woorden, zij gaan zich niet met politiek bezighouden. De Curaçaose jongeman Kevin Eustace-Japan wil meedoen en nodigt dan ook iedereen op het eiland uit tussen 0 en 30 jaar om voor hem te stemmen. Dit kun je doen via het volgende adres, let op, tinyurl.com/votakevin. Ik herhaal, je kunt op hem stemmen via het volgende adres, tinyurl.com/votakevin. En na een tijd van een verminderd aantal vluchten gaat KLM eind dit jaar het aantal vluchten weer opvoeren. Enkele maanden geleden kondigde KLM aan dat de frequentie van vluchten naar Curaçao zou gaan verminderen. Echter, gedurende de winterperiode zal de luchtvaartmaatschappij een aanzienlijk aantal vluchten uitvoeren, voornamelijk naar Curaçao. Onlangs heeft de luchtvaartmaatschappij het vluchtschema aangekondigd voor de winterperiode. En wat voor ons opvalt is dat het luchtvaartbedrijf de dagelijkse vluchtfrequentie naar Curaçao zal handhaven en zelfs zal verhogen tijdens de piekperioden, zoals Pasen en de lente, tot wel 11 vluchten per week. En Curaçao ontsnapt er niet aan. Ook hier op het eiland vindt helaas mensenhandel plaats. In dit kader heeft er dan ook een arrestatie plaatsgevonden. De politie heeft nog een arrestatie verricht in verband met mensensmokkel die op 21 september jongstleden plaatsvond. Gisteren in de namiddag, rond 2:50, heeft de politie de 61-jarige Venezolaanse man met de initialen NARD gearresteerd. Hij is de kapitein van de boot die onze kust bereikte met ongedocumenteerde mensen, waaronder kinderen. De arrestatie van de man vond plaats in de illegale barakken, of in de barakken voor illegalen in de SDKK. Het onderzoek in deze zaak wordt voortgezet en het is niet uitgesloten dat er meer arrestaties gaan volgen. En zoals bekend gaan we overstappen op een andere munt. Het gaat hier om de overstap van de Antilliaanse naar de Caribische gulden. De overgang van de Antilliaanse gulden naar de Caribische gulden is dus een feit. Maar nu rijst de vraag hoe het proces zal verlopen en wanneer dit zal plaatsvinden. De Fundación para Consumidor organiseert in dit kader een informatiebijeenkomst. De heer Gisa de Sousa Hollander en mevrouw Ria Ruiz Gil Lemmers van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zullen dan als sprekers optreden. Deze gratis bijeenkomst vindt plaats op donderdag 5 oktober van 6 uur tot 7:30. De locatie is het gebouw van de Fundación para Consumidor op de Dr. Martin Luther King Boulevard 29A te Maripampoen. Het wordt aanbevolen om te registreren via telefoonnummer 462-6666. Ik herhaal 462-6666. Of je kunt een mail verzenden naar info@fundacionparaconsumidor.org gezien de beperkte ruimte. Dus het wordt aanbevolen om hiervoor te reserveren. Dit waren de nieuwsberichten voor vandaag. Morgen zijn we terug met nog een bulletin. Ik wens je voor vandaag in ieder geval een fijne dag toe. Tot morgen.